Bart Berden, voorzitter raad van bestuur van het Elisabeth Twee Steden Ziekenhuis, waar we nu staan. Fijn dat je even tijd kon maken, überhaupt. Even geen gesprek over corona, maar over de toekomst van Tilburg University. Ja, een langere termijn dan ik hoop dat corona nog duurt. Nou, dat hopen we denk ik met z'n allen. Ja. Laten we maar meteen ter zake komen. Er is al een intensieve samenwerking tussen het ziekenhuis en de universiteit. Hoe gaat dat op dit moment? Nou, ik vind het erg goed. Ja. We zijn wel in het verleden echt elkaar wat uit het spoor verloren, mm-hmm. uit het zicht verloren. En hebben nu sinds een paar jaar toch echt weer veel contact. We doen veel samen waar het gaat over onderzoek. Maar ook om steun te vragen vanuit de universiteit voor ons beleid. Ja, dat klinkt allemaal heel goed. Maar we wensen de universiteit natuurlijk het allerbeste toe. Mm-hmm. Wat betekent dat je altijd moet blijven vernieuwen, mee moet gaan met dat wat er om hen heen gebeurt. Ja. Als we daar naar kijken en we richten ons vizier even op 2027, het jaar waarin de universiteit 100 jaar bestaat. Wat zou je hen dan toewensen? Nou ja, kijk, een organisatie, hè, of het nou een ziekenhuis is of een universiteit, moet je eigenlijk richten van buiten naar binnen. Dus wat leeft er nou in die buitenwereld en wat doe je daar intern mee? Mm-hmm. En in de buitenwereld zie je echt dat de burger verandert. Kijkt anders naar de universiteit, anders naar wetenschap. Gezagsproblemen ook, hè, van wat de wetenschap allemaal zegt, is dat nog onomstreden of mag je daar zelf iets van vinden? Kijk eens naar vaccinaties. Hè. Ja. En vervolgens probeer je daar de organisatie intern ook weer op aan te passen. Hè. Dus welke mensen hebben we nodig binnen de universiteit? Welke structuur? Hebben we ergens een kern van waaruit we ook kunnen sturen? Hebben we daar ook de middelen of zijn die in zo'n organisatie verdeeld? Hè, bijvoorbeeld bij de faculteiten, maar je zou liever willen dat ze ook ergens liggen waardoor je ook echt kunt sturen. Dat zijn echt aanpassingen die ik de universiteit wel toewens om te zorgen dat ze ermee slagvaardig kunnen zijn. En zich ook heel goed kunnen richten op wat in de maatschappij leeft. Eigenlijk zeg je twee belangrijke dingen. Laten we het eerst even hebben over die maatschappij en de voelsprieten daarin. Dat kan beter, zeg jij. Ja, op wat absoluut. Voor manier? Nou ja, kijk, als ik zie, hè, wat ik net zei, ik vind dat er in de maatschappij ontzettend veel vraagstukken zijn waar de burger zich ook druk over maakt. Mm-hmm. Hè, bijvoorbeeld of wij democratie nog de meest normale wijze vinden om naar elkaar te luisteren. Mm-hmm. En daar kan de universiteit zich niet aan onttrekken. En op twee manieren, om het in beeld te brengen, want dat is erg gewenst. Maar ook als het in beeld is gebracht, om daar onderzoek bij te helpen. Hoe we dat beter kunnen laten doorklinken in de universiteit. Dus wat er bij de burger leeft, via social media op te sporen of via anderszins contact met die burger. Om goed te weten waar de universiteit ook bij kan helpen om antwoorden op te vinden. Eigenlijk heeft de universiteit op dit moment te weinig gevoel met dat wat er leeft in een samenleving. Ja, dat is zo'n naar oordeel, maar ik vind dat dat beter kan. En ik denk dat als je spreekt over een universiteit die in de komende 10 jaar, 20 jaar ook positie moet krijgen, dat kan helpen om die positie te verbeteren. En je noemt al social media, is dat dan de methode of hoe zou je dat voor je zien? Nou, kijk eens naar social media, hoe moeilijk wij het hebben om daar een goed antwoord op te vinden. Mm-hmm. Het loopt vaak in alle richtingen en wij kunnen alleen maar volgen. Ja, welke manier zouden we dat goed kunnen volgen, maar ook dat nog kunnen beïnvloeden of daar aan kunnen bijdragen of in die discussie ons ook kunnen mengen als universiteit. Dat is niet anders dan als ziekenhuis en dat is ontzettend waardevol. Want als je kijkt hoe de gedachtes over vaccinaties alle richtingen op zijn gevlogen, daar hebben we heel veel last van. Dus dat is een heel waardevol iets als je het in beeld kunt brengen en daar ook aan kunt bijdragen. Eigenlijk is het gek dat een op de maatschappij gerichte universiteit daar nog niet mee bezig is. Nou, men is daar natuurlijk wel mee bezig, maar ik denk, en dat is de vraag die je stelt, ik denk dat het beter kan. Ja, nog beter aanvoelen wat er nodig is, wat er leeft. En wat ik daarnaast nog zeg, van ook kijken wat we daar aan kennis over dat domein nog kunnen toevoegen. Dus dat is ook onderzoek, ontwikkeling is daar ook gewenst. Mm-hmm. Om te weten hoe je dat kunt beïnvloeden of daaraan kunt bijdragen. Dus en doen en ook kijken om daar meer over te weten te komen. Anderzijds zei je dus ook binnen de universiteit zelf kan ook nog wel het een en ander worden aangepast om die voelsprieten juist wat meer gericht te hebben op die maatschappij. Ja, ik zie wel eens dat de universiteit het moeilijk heeft om een koers te kiezen, om één richting te kiezen. En ik zie ook dat geld is in wezen de wind waar een boot mee zeilt. Die middelen zouden ook ingezet kunnen worden om een aantal centrale doelstellingen beter te schragen. Beter ook tot wasdom te laten komen.
Ik hoor dat vaker terug in de gesprekken die ik voer. Maar hoe kan het dan dat ze geen koers kunnen kiezen? Waar ligt dat volgens jou? En je hebt er natuurlijk een leerstoel gehad. Hè? Dus je hebt er zelf praktijkervaring. Je benoemt het erg ruig. Hè? Geen koers, dat zou ik niet willen zeggen. Maar ik zie wel dat dat een spel is wat gespeeld wordt tussen diverse faculteiten. En de centrale, de kern van. En dat zou beter kunnen door die middelen ook daar beter voor in te zetten. Dus eigenlijk zijn de faculteiten een soort van op zichzelf staande eilandjes die allemaal hun eigen dingen willen bewerkstelligen. En is er niet één centrale leiding die dat samenvoegt die zegt, jongens, maar dit gaan we doen. Nou, hier het is staan meer, we voor. Meer dat ik het geld zie als wind in voor de zeilboot. Mm-hmm. En zeg van ja, als je dat op diverse plekken in die organisatie, de faculteiten, laat verdelen. Mm-hmm. Dan is het veel moeilijker om tot één koers te komen dan dat je het ergens centraal bij elkaar brengt. En daar zou een kern, het college van bestuur zijn, die dat dan kunnen doen. En het is niet anders dan in een ziekenhuis waar datzelfde probleem speelt. Het is een verdelingsvraagstuk. En ik denk dus dat dit wel een winst zou kunnen zijn om het beter te doen. Ja, precies. Dus meer centraal georganiseerd, waar je scherpe keuzes kan maken die op dit moment, dat hoor ik vaker terug, niet altijd worden gemaakt, omdat het vaak bij praten blijft, maar echt concreet worden, actie ondernemen. Ja. Daarom breekt het wel eens aan. Ja, en 100 jaar is een feestelijk moment, dus ik benoem het als verbeterpotentieel en jij zet wat strakker neer. Maar zo hoort dat ook, hè? Okay. Anders komen we tot niks. De samenwerking tussen de universiteit en het ziekenhuis zelf. We hadden het er net al eventjes over. Je maakt toch gebruik van de kennis, vakmanschap, talent. Zijn daar nog verbeterpunten? Ja, ik zou zeggen, daar hebben wij een open armen beleid. Wij zouden nog meer dan we dat nu al doen, samen ook daarin willen ontwikkelen. En laat ik eens een voorbeeld noemen, recent. We zitten in de coronatijd, dus ik haal dat makkelijk als voorbeeld aan. Wij maken hier een hele hoop lastige keuzes. En die keuzes kun je maken strikt medisch inhoudelijk, maar er is natuurlijk ook heel veel ethische vraagstukken, morele vraagstukken waar wij ons over toch afvragen of we dat goed doen. Meer dan ooit. Toen, ja, zeker. Want de schaarste wordt echt in de zorg meer, wordt een prangender probleem dan het is. En we hebben daar de universiteit gevraagd, sta ons bij. En ik heb toen gezien hoe waardevol dat is, maar ik heb ook gezien dat daar nog ontwikkelpotentieel is. En mijn open armen zijn dus van nou, gebruik ons als werkplaats om met ons daarin verder tot ontwikkeling te komen. Oké, het is dus waardevol wat er tot nu toe gebeurt, maar er is ontwikkelpotentieel. Ja, dat klinkt nog erg algemeen. Maar kan je dat even iets... Ja. Waar heb je behoefte aan dan? Nou kijk, als je wetenschappers, mensen die bekend zijn met wat er in de wereld allemaal gebeurt op dat gebied, onderzoek doen daarnaar, die moeten de switch maken naar de toegepaste onderzoek of heel praktijkgericht aanbevelingen. En dat is niet iets wat je overnight doet, hè, van leg mij het probleem uit en oké, dan maak ik daar een passend antwoord op. Mm-hmm. Het is veel meer een kwestie dat het tijd kost om die stap te kunnen zetten. En daar willen wij als ziekenhuis ook onze bijdrage aan leveren. Dat doen we ook, omdat wij hier ook middelen vrijmaken om een aantal van onze mensen ook op de universiteit aan te stellen, leerstoelen of ook in termen van scholing, extra scholing, opleiding. Maar wat mij betreft zou dat voor de universiteit ook een interessant iets zijn om in te investeren. Om te zorgen dat je de toepassing van wat je allemaal aan kennis hebt, om dat in het ziekenhuis nog verder tot ontwikkeling te brengen. Ja, het moet echt veel concreter voor jullie toegepast kunnen worden. En dan vervolgens ook niet alleen voor dit ziekenhuis, maar ik denk voor de zorg in totaal. En dan heeft de Tilburg University toch een heel mooi arsenaal, waar zij allemaal actief in zijn, sluit heel goed aan op de behoeftes die een ziekenhuis heeft. Dat kan nog veel beter en dat is uiteindelijk dan ook weer goed voor de uitstraling van de universiteit, als je dat veel beter voor elkaar weet te krijgen. Want daarin heeft echt de Tilburg University een unieke propositie, in oneerbiedige termen, een uniek profiel. Anders dan heel veel van de faculteiten die op andere universiteiten zien ze dat zitten. Al genoeg? Ik denk dat er meer en dat er betere stappen gezet kunnen worden. Ja. Daar zit nog potentieel. Ook daar zit nog potentieel. Ik geloof dat je heel wat nuttige dingen hebt benoemd op dit moment. Zijn er nog andere onderwerpen, zaken die je heel graag aan wil snijden richting 2027? Ik wens de 100-jarigen natuurlijk een hele goede toekomst. En ik ben daar heel erg optimistisch over. Ja, kan alleen maar beter. Zo Jij is zegt dat. Het. Succes hier. Dank je.